Wat vindt u van het Jip Boy Forever? Heel klein, zo. Moet groter. Moet groter. En wat wil je er allemaal bij hebben? Sigaretautomaat en dan kijk. En een whisky-automaat, je weet zelf. We zijn hier bij het jongereninformatiepunt Boy Forever. Het jongereninformatiepunt zegt het in feite al. Een plek waar jongeren met informatie of voor informatie terecht kunnen. Ja, in feite met al hun vragen. Over werk, over studie, over alcohol, drugs, seksualiteit. Ja, het maakt eigenlijk niet uit wat voor vragen dat ze hebben. Ze kunnen er heel mee terecht. Wat we hier doen is vrije tijd inspireren toch. We komen hier chillen met z'n allen. Chillen bedoel ik gewoon relaxen samen, een beetje tijd nuttigen. Toch. Als we buiten staan is niks te doen, weet je. En hier staan we met z'n allen, soms praten over, discussiëren over dingen. Of we zitten samen achter de PC spelen of tafelvoetballen met z'n allen. We komen hier uit jezelf, weet je. Het is vrijwillig om hierheen te komen. Je bent niet verplicht om hier te komen. Ja, dat weet je zelf ook, hè. Als je op de straat gaat, gebeurt van alles, hè. Wat dan? Wat dan? Dat wil je wel weten, hè. Lees maar in de krant. Lees maar in de krant. Kijk, hier zit je tussen binnen, weet je. Kijk, en we doen niks verkeerd, snap je. Kijk, in die tijd dat we hier binnen zitten, is er niks aan de hand. Maar stel, we doen deze tijd buiten, dan weet ik zeker dat de mensen gaan zich vervelen, de jongeren die gaan zich vervelen en gaan dingen vernielen, weet je, uit verveling. En dan weer doen ze met politie kat en muisspel. Speciaal aan het jongereninformatiepunt Boy Forever is dat we vrij lange openingstijden hebben, namelijk van 10 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds. En dat jongeren hier ook gewoon kunnen hangen. Ze kunnen tv kijken, ze kunnen tafelvoetbal spelen en ze kunnen natuurlijk ook meedoen aan het muziekprogramma. En dat is iets wat de jongeren natuurlijk heel graag doen. Bijna iedereen vindt het wel leuk om muziek te maken. Ja, door proberen we de jongeren ook een beetje te laten zien dat er meer te doen is als alleen maar op straat hangen. Plus dat we jongeren motiveren om aan projecten mee te doen en die te verwerken in muziekstukjes, optredens. Ja, dat jongeren bewust worden dat ze ook wat zelf kunnen doen aan problemen in de maatschappij. En dit is de club van Ja. Zo meer elkaar. Hartelijk dank. Heel veel succes met de Sinterklaas. Kindjes. Ja.